jullie dat wel eens vaker gedaan, zeilen? Nee, ik wel eens. Met mijn achteroom Oké. ben ik er eens mee gevaren. Achteroom, Ja, ik heb 2 ooms. een vooroom en een achteroom. Ja. Oké. En jij hebt nog nooit gezeild? Nee. Wat vind je ervan? Leuk. Ga je het nou ook vaker doen? Denk het niet. Waarom niet? Nou, volgens mij wil mijn vader en moeder dat niet. Ach, waarom niet? Geen idee. Heb je wel strenge vader en moeder? Ja. Zijn ze wel vaker zo streng? Ja. Maar wanneer dan bijvoorbeeld? Nou, als je bijvoorbeeld knoeit met iets. Wat zeggen ze dan? Nou, dan gaan ze schreeuwen. Och. Wat schreeuwen ze dan? Fernand, je moet niet weer knoeien. Je knoeit elke keer. En is dat ook zo? Ja, nee. En knoeien je vader en moeder wel eens? Nee. Zij knoeien nooit? Nee. Dat is wel op zich wel weer knap van hun. Maar hun zijn ook ouder dan mij. Oh ja. Sing it out loud, gone get back, honey. Sing it out loud, get away with me. Sing it out loud on a jet back, honey. Sing it out loud and let yourself free. Doe je? Goeiedag. Wat ben je aan dan? Nou, ik ben lekker aan het fietsen. Fietsen. Ja. Fietsvakantietje. Ja, joh. En dan hebben we een sportdrankje erbij. Ja, tuurlijk. Er mag geen reclame gemaakt worden, toch? Ja, joh. Oké, dan was het toch leuk? Ja. Maar het is nog maar 10:30 's ochtends en u heeft al een pilsje. Ja, zo hoort het toch? Ja, wat dacht jij dan? Ja, jij lacht zelf. Ik bedoel, je staat toch op. Ik bedoel, een biertje, dat mag toch? Ik heb er alweer 30 kilometer gefietst, dus er mag toch wel een biertje bij. Ja, dat is ook zo. Ik krijg er dorst van. Ja. Mag ik jullie ook even fotograferen? Ja, tuurlijk. En hoe bevalt de vakantie? Nou, een beetje, hoe moet ik het zeggen? Een beetje veel wind, hè? Ja, precies. En gisteren was het echt regenweer en noem maar op. Dus ja, het staat erop. Oké. En bent u alleen op vakantie? Ja. En hoe bevalt dat? Nou ja, ik doe dat al jaren, joh, dus Ja? ja, bevalt wel. Alleen op een fiets? Alleen op de fiets, ja. Maar ik heb ook gewoon een woonadres, dus dan rijd ik weer terug naar huis, rondje fietsen, doen. Ja. Ja, even een slokje. Ja, ga je gang. En dan met de haren in de wind? Ja. Ja, zo zingen ze dat toch, Boudewijn de Groot. Nou ja, de fietser die kromgebogen tegen de wind, over zijn stuur, zichzelf een weg baant. Ja. En zo voelt u zich? Ja, nou ja, zo kun je het wel zeggen, ja. Hoe sterk is de eenzame fietser die kromgebogen over zijn stuur tegen de wind zichzelf een weg baant. Dit is mijn boer, mijn lust en mijn leven.
Mijn hobby. CQ obsessie. Dagen op een boot. Nauwelijks tijd om thuis te komen voor het eten. En altijd bezig met dat ding. Als je thuis komt, dan doe je weer achter internet en dan moet er weer wat van worden. Onderdeel of motors of... Goed kijken verder natuurlijk, want ja, we werken bij een baas en het gaat niks over. Draai je band die altijd honger heeft. En de vrouw die moet wel eens te shoppen, dus ja, dan moet je zo goed mogelijk. Dus dan ga je eventjes op het World Wide Web en probeer je wat te vinden. Dus eigenlijk ben ik altijd met de boot bezig. En op werk ben ik eigenlijk altijd met de boot bezig. Baas die shit weet ik natuurlijk, het zal er net zo mooi vinden, maar dan maar. Dit is mijn afdeling, ja. Ik ga het helemaal inrichten. Wat oud spul er wat in. Heb ik thuis ook al hier. En dan sneupen we wat in oude winkeltjes, in rommelmerken. En nou ja, zo skarrelen de boel iets bij elkaar. Dus je houden van het ouderwetse. Ja, Ja, Ben vindt het niks, hè? Nee, Maar Ben wij vindt niks. Nee, oude troep staat er altijd. de zoon die vaart op een schip van 2 jaar oud. Die had in huis op schuilen zitten, op een zeevaartschip, op een zeevaartschalen. Nee, die moet er niet van heel jaar de rot ben. Wat ben je er maar, dan 3 voet. Ja, nee, Ja, wij dat doen we zullen net. waren er wel van, hoor. Nee. Dat was het. Ik moest nog hier naar de televisie kijken van de Ben, want horen die stond in de fik. Die begon dus die hangen en de Ricky. Die kwam ik in de 50 reëren, maar ja, dat kennen. mocht niet meer, want er moest een flat screen Zoiets. en er moest een, weet je niet, Ik weet het niet. zo'n naaie antenne op. Digitale. Digitale, want ja, dat moest natuurlijk al weer op pensioen worden natuurlijk. Ja. voor de jeugd. Maar hij is elke jongen op die boot Ja, verzet. altijd. Als er tussen komt, een bakje. Ik ga eerst even naar de boord zaten. Ja. Ja, en dan hebben we dit nog. Ik zit nog even naar de boord. En wanneer show je hem dan weer op? Nou, No. Wat is hij nog altijd op de boord? Nee, Valt maar ja. mooi, hè? Nee. Valt mooi. Maar ja, dat is Baileys hobby, nou, dus dan. Nee. Nou ja, beter zo dan een hoeren hobby, nou. Ja. Gezonde hobby. Ja, je bent bezig. Ja, Obsessie. Obsessie, ja, daar heet Soms. het weer. Ja, soms. ja soms word ik een slag in. Dan kan die boord hartstikke wel verder. Ja, dan kan ik de stappen er wel uitlopen en dan maar uitbarrelen, want dan heb ik er schim nog er soms van. Maar ja, dan ben je een week of verder en dan denk je van, nou, ja, dan maar eens proberen. En dan lukt het vaak ook wel. Hè. Ja, even een time-out. Ja. Oh, we hem dan ophalen uit. De maillot met zijn del bij je? Ja, soms. Maar daar loopt hij er niks van om, want hij gaat gewoon zijn eigen gang. Ik zie soms wel eens dingen, dan denk ik van, oh, Ik beter even net wat. als je ook even naar boven en dan denk ik, zo er dan wel als slag komen, maar het valt mooi.